2, 1, zie! Ja! De dag begint met de Kids Run. Het enthousiasme onder de jonge sportievelingen is groot. Vooral wie er wat zwaar hoe de verwachte rijn- en tongerbuien, maar die bleunen gelukkig uit. Voor het eerst winnen de verschillende afstanden meer uit elkaar hellen. Dat bevoelt goed. Het is veel meer gespreid, veel minder elkaar in de weg lopen. En zometeen start nog de 10 kilometer. Dus we hebben echt gewoon een hele grote spreiding over de dag. Dat is gewoon heel goed. Ik heb heel kort het vregen. Hij er nog dan? Hele prodden, hele. Waar ben je al? Aad van den Burg. En wat voor tijd ga je op uit? 1,54. Nou, je mag al beginnen. Succes. Oké, dankjewel. Klapstik van de dag is de hele marathon. Woen troch Gert-Jan Wassink en Raymond van Lunzen op een vierde plak als beste Fries. Het wie zwier. Ja, hartstikke zwaar, vooral het laatste stuk. En ja, het was gewoon echt afzien. En de duur zit er bij mij niet in, dus na 16 kilometer ging het licht gewoon uit. Bij de vrouwen wint Nadja Weijenberg voor dragster Mariska Kramer, hier in het Reed. Intussen wegen de recreatieve hutrenners haar om 5, 10 of 21,1 kilometer. De hele marathon afstaan. Een soort supporters stenen de hutrenners om te moedigen. Er wordt hier warm onthaald. Wie is dit? Dat is een kleine van mij, Rainbow Wis. Hoi. Heeft hij het goed gedaan? Ja. Dat is mijn oudste. Nog een erbij, nog een zoon. Heeft hij het goed gedaan, je vader? Ja hoor, prima. Een medaille naar oren is mooi. Een massage vaak nog volle mooier. Ik vind het gewoon even lekker, even laten masseren. Dat doen we het voor. Ja. Ik heb even lekker gelopen, maar ja, je wordt toch wat stijf. En even los masseren en dan straks weer lekker wandelen.